hartelijk welkom allemaal. Fijn dat jullie allemaal gekomen zijn. Het is nu voor de vierde keer dat we een Kunst van alle Zielenavond gaan organiseren. De kunst van het herdenken. Deze keer op deze prachtige begraafplaats midden in de stad. Gewoon super dat we hier mogen zijn. En het is voor de derde keer dat we een steen aanbieden. De eerste keer op de Oude Toren, de tweede keer bij Sint Calixtus. En nu dus op het Catharina Kerkhof. En we hebben Marianne gevraagd om dat een steen te onthullen. En we hebben de stadsdichter, de ex-stadsdichter, veranderd. Ja. Merel Morre gevraagd voor een tekst op de steen. En dat is allemaal gelukt. Een steen ligt er sinds vanochtend, dus dat is heel erg mooi. We gaan even naar Anneke luisteren. Die gaat een klein muziekje maken voor ons. Zingen? Oké. I am a poor wayfaring stranger, a traveling through this world of woe. Yet there's no sickness, toil or danger in that bright world to which we go. I'm going home to see my mother. I'm going there no more to roam. I'm just a going over Jordan. I'm just a going over home. Even vermelden dat de steen zelf geschonken wordt door de firma Kluitmans, die ook heel veel grafstenen hier verzorgt. En wij als stichting bieden hem aan het Catharina Kerkhof. Dit is een heerlijke plek in Eindhoven. Op deze manier wordt hij ook weer extra in het zonnetje gezet, of eigenlijk in de avond gezet. Mensen zullen ervan genieten, maar dat kan alleen omdat er altijd mensen zijn die de moeite doen om dat mogelijk te maken. Volgend jaar het eerste Lustrum. Waar zal dat zijn? Zelfs als ik afscheid neem, neem ik je altijd mee. Merel, dat geldt eigenlijk voor jouw afscheid. We nemen je altijd mee. Maar dit is het inderdaad. Het is geweldig als je iemand hebt die altijd in staat is de woorden te vinden die dat bij ons teweeg brengen. Het is vast niet je afscheidsgeschenk aan de stad. Maar dit is waarom wij altijd zo mens worden met cultuur. De vorm die ons raakt.